Scheikunde Olympia is eigenlijk een wedstrijd voor de beste leerlingen voor een bepaald vak. Dus in dit geval scheikunde, die het dan tegen elkaar opnemen. En dan uiteindelijk kom je bij de wereldkampioenschappen. En dan staan er leuke dingen op het spel, zoals studiebeurs en zo. Ze krijgen colleges, ze krijgen practica. Ze hebben een heel social, 's avonds heel social programma. Er wordt heel veel overdag aan chemie gedaan. En de week wordt afgesloten met een practicumtoets en met een theoretische toets. Vooral het praktische aspect vind ik er heel mooi aan. Het is echt, je kunt het echt zien en je kunt het voelen en je kunt het ruiken. Dat heb je niet zo met alle andere beta-vakken. Dus dat maakt scheikunde wel heel mooi. Hij heeft zich optimaal voorbereid. Hij heeft niet alleen de stof van Atheneum 5, Gymnasium 5 zich eigen gemaakt, maar ook van klas 6. En daarnaast de academische scheikunde. Heeft hij heel veel voor gestudeerd. Ik heb hem er ook een beetje bij geholpen, denk ik. En zo heeft hij dit resultaat gehaald. Dat hij bij de laatste ruim 20 van Nederland zit. Het is wel aardig spannend. Je zit nu wel echt met de allerbeste. Dus dan wordt het wel echt knokken. En ik ben heel benieuwd.